Vervelende muggen? Komt vast omdat ik een zwemvijver heb. Nee, daar klopt niks van. En waarom dat zo is, ga ik je uitleggen. Plus nog vier andere fabels en misverstanden die bestaan over een zwemvijver. Hallo, Barry Emker hier. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mensen zijn vaak bang voor muggen als je een zwemvijver in de tuin hebt. Nou, daar klopt dus helemaal niks van. Muggen leggen vooral eitjes in stilstaand water. En in een zwemvijver heb je geen stilstaand water. Natuurlijk zullen sommige muggen nog steeds wel plekjes vinden om eitjes te leggen. Maar wat dus nog veel belangrijker is waarom je geen last krijgt van muggen, is dat op den duur zal die zwemvijver allemaal roofdiertjes gaan aantrekken die muggenlarven eten. En er zijn heel veel diertjes in de zwemvijver die dat doen. Dus je krijgt op die manier helemaal geen last van muggen. Tijdens het aanleggen van je zwemvijver kan het best wel zijn dat je wat muggenlarven zult zien in het water. Vooral als er al wat water in staat of als hij net gevuld is. Dat komt omdat er dan dus nog niet genoeg dieren zitten in de zwemvijver. Maar dat zal echt snel genoeg gebeuren en hoef je dus nog niks tegen te doen. Nog even een bonusfabel. Je bent dus ook geen vissen nodig om te zorgen dat je geen muggen krijgt in je zwemvijver. Fabel 2. Een vijver moet een minimale grootte hebben. Klopt ook helemaal niks van. Je kunt de zwemvijver helemaal aanpassen aan de ruimte die je tot je beschikking hebt. Tuurlijk, als je er echt baantjes in wil zwemmen of kunnen zwemmen, dan ben je daar natuurlijk een bepaalde grootte voor nodig. Maar voor de werking van het filter kun je ook gewoon een veel kleiner formaat kiezen, zoals gewoon een plonsbadje of zelfs een peuterbadje. Fabel 3. Een goed aangelegde zwemvijver heeft geen onderhoud nodig. Helaas is dit ook een fabeltje. Het zou mooi zijn als dit niet zo is en je dus na het aanleggen helemaal er niks meer aan hoeft te doen. Maar je moet het eigenlijk gewoon net zo zien als een onderdeel van de tuin. In de tuin ben je soms ook gewoon wat onderhoud nodig. Bij zwemvijver zit het grootste onderhoud in de herfst. Als de bladeren zijn gevallen van de bomen, dan moet je dus zorgen dat al die gevallen bladeren uit de vijver zijn. Dode plantenresten verwijderen, eventueel nog wat andere organisch afval wat op de bodem ligt. Dit is het belangrijkste onderhoud, want als je dat laat liggen, dan gaat het in de winter bouwen dus al die voedingsstoffen zich op. En dan krijg je in het voorjaar gelijk een oogexplosie. Hoe goed je het hele jaar door de zwemvijver al een beetje bijhoudt, door dus gelijk als er wat bladeren invallen, dat er gelijk uithaalt met een netje, hoe minder het onderhoud is in de herfst. Wat zeker geen fabel is, is dat ik het heel fijn zou vinden als je wil abonneren als je het nog niet hebt gedaan, of een like wil geven als je deze informatie handig vindt. Dat helpt mij weer om nog meer van dit soort video's te maken. Dankjewel. Fabel 4. Je kunt alleen in de zwemvijver zwemmen als het lekker warm is, of anders moet je er verwarming in doen. Nou, dat klopt ook echt niet. Ik wil je echt uitdagen om het koude water te omarmen. Je kan echt aan die koudere temperatuur wennen en zo kun je het zwemseizoen zo rekken van begin mei tot oktober. De wintermaanden zou je dan kunnen doen om er gewoon lekker even in te dippen. Er wordt steeds meer bekend over de gezondheidsvoordelen van zwemmen in koud water. Zelf doe ik het sinds 2 jaar ook. En ik moet zeggen, ik vind het echt heerlijk en ik merk gewoon dat ik veel meer gewend ben aan het koude water. En vooral als je een zwemvijver bij je huis hebt, is het dus heel makkelijk om daar aan te wennen. Het mooiste als je elke dag gewoon even lekker een dipje kan nemen. Begin met zwemmen in koude water niet in de winter, maar ga gewoon vanaf de zomer proberen dan gewoon steeds langer te rekken. En als het kouder wordt, kun je steeds wat minder lang in het water blijven. Vind je het leuk als ik ook een filmpje maak over zwemmen in koud water? Dan moet je dat me even laten weten in een reactie. Fabel 5. Vies water. Gatsie. Zwemmen in natuurwater, dat is vies. Nou, het is zelfs nog veel schoner dan je denkt. Nog los van dat je kan afvragen waarom zwemmen in chloorwater niet als vies wordt gezien. Maar David, een van de voorlopers van het zelfbouwen van zwemvijvers uit Engeland, die heeft zijn zwemvijverwater laten testen. En daaruit kwam dus dat het zelfs schoon genoeg is om te drinken. Het had zelfs nog een betere kwaliteit dan zijn eigen drinkwater. Hij drinkt zelfs elke dag een glas water uit zijn vijver. Puur natuur. Over deze fabeltjes hoef je dus niet bang te zijn. Waar je wel bang voor moet zijn, zijn de meest gemaakte fouten die je kan maken tijdens het aanleggen van de zwemvijver. En dat heb ik uitgelegd in deze video. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Later!